De Rijksstraatweg en 354 tussen Noordburgum en Twiesel is al zo'n 1 maand dicht. Daardoor moeten zo'n 9.000 automobilisten dijs omrijden. Maar er is licht aan de eind van de tunnel. De provincie leidt uit waarom de dijk zo lang dicht is. We doen eigenlijk meerdere zaken tegelijk. Dus we zien op Vonden, daar weer druk met waanden. Maar omdat er een hele afsluiting van de dijk van nodig was, hebben we direct voor gekozen om de paralleldijk aan te pakken. Die richten we in als fietsstraat. En we binnen naar het waanden bij de Bregen bij Zwartkruis. En om dat te combineren hebben we ervoor gekozen om één lange afsluiting te doen, zodat we dan in één keer klaar binnen. Hoe het traject van 100 kilometer leidt op een heel soort plakken gloed naar asfalt. De binnen daarin, daaruit, zijn 50 dijkwerkers aan de gang. Dat is voornamelijk die paralleldijk, die moest helemaal gefaseerd. En dus hebben we al stukken van ongeveer een kilometer tot 1 kilometer per wegvak hebben we hem ompakt. En steeds leiden we de fietsers en de bewoners over de hoofdrijbaan. En dan kunnen we steeds een fase aanmeten. Dus daar ben we eens mee begonnen. En de kabelsleiding moest naar je verlijnen worden hier bij de Overhonden. Dus die ben je van start gegaan en ontsluiten hier weer ook 4 weken om deze Overhonden helemaal te bouwen. De nieuwe vonden bij de kruising van het Wielpaad met de Rijksstraatweg is een wichtig punt in de aanpak van de troggen in de dijk. Het wie het gevaarlijkste fietsoerstekplak van Friesland. Voorheen moesten fietsers hier oerstekken en dan weer eigenlijk een lietstukje middengeleider werd ze dus 2 baan oerstekken moesten. Dus fietsers moesten wel links als rechts in. Nou lezen we weer een Ovonden aan. Dat betekent dat fietsers als ze oerstekken eerst maar naar één kant hoeven te zien. Dan gaan ze op de Ovonden en dan vervolgens gaan ze weer uitstappen om zien naar één kant en dan gaan ze oerstekken. In een dikke week moet er ook nog een soort werk verzet worden, met name het asfalt en de beleiding. Nou, we moeten eigenlijk voor de bouw maar de hele dik verriepen. Dus dat is eind juli. Nou, we gaan dan wel even wat drukte, want binnen 2 weken. Hier draaien we de onderlagen hier op de rotonde. Morgen pakken we de tussenlagen. Tonsje pakken we de bregendek aan. En na een week een menje, dan hebben we hier de deklagen op de rotonde en ontsluiten de wegen. En nou ja, dan gaan we nog 2 rijden voor de beleiding. En ja, dan moet het vreed, maar het spul je riepen.